van Matapi TV wensen onze kijkers en relaties fijne feestdagen en een gezegend, gelukkig 2026. Nyunsu Fusranang. Vandaag hebben wij... Leger en politie voeren druk op. Operatie Marbonsu moet golf van overvallen in binnenland indammen. Braziliaan zwaait met illegaal vuurwapen bij restaurant Anamoestraat. Integriteit als ruggengraat bij bevorderingen binnen het politiekorps. De Surinaamse bank weer op koers na inlopen 5 achterstallige jaarverslagen. Openbaar Ministerie wekt indruk perfect te functioneren. Maar niets is minder waar. Aldus Amsat Abdul. Staatsraad overhandigt eindejaar rapport aan president. Minister Monorad volgt discussie over hervormingen rechterlijke macht op de voet. Minister Brunings ontvangt delegatie van Organisatie van Inheemse in Suriname. Laatste kans voor ambtenaren, registreren of geen salaris. Hof en Openbaar Ministerie kritisch bij plannen voor Hoge Raad en hervorming rechterlijke macht. De stille revolutie van Suriname 2.0. Waarom minister Basaron de bezem niet door het directieteam haalt. Diplomatiek paspoort Xaviera Jessurun ingetrokken, verdachte SLM-strafzaak. Xaviera Jessurun. Intrekken diplomatiek paspoort is diplomatieke dwaling van Bauva. Fernandes Mendes verbaasd over voorstel college van procureurs-generaal. Hoge overheidsschuld aan Telesur piekt boven 1 miljard SRD. Vakantiegangers beroofd bij Palmentuin. Dader in casino gevonden via telefoonsignaal. Geen bijbetalingen meer voor SZF-verzekerden bij operaties en medicijnen. Het Nationale Leger heeft in samenwerking met de politie en veiligheidsdiensten een nieuwe ronde van operatie Marbonsu in Suriname gelanceerd. Deze grootschalige veiligheidsoperatie heeft tot doel de zichtbaarheid van de gewapende diensten te vergroten en de veiligheid te verbeteren in kwetsbare gebieden waar de criminaliteit, waaronder overvallen en illegale mijnbouw, toeneemt. De operatie is op 18 december 2025 van start gegaan en zal voor onbepaalde tijd worden voortgezet. De focus ligt op patrouilles en controleposten om criminele groeperingen af te schrikken, met name tijdens de feestdagen. De overheid benadrukt het belang van het handhaven van de veiligheid in afgelegen gebieden. Een 29-jarige Braziliaanse man, DC, werd door de Surinaamse politie gearresteerd in de buurt van een restaurant nadat hij met een vuurwapen voor overlast had gezorgd. Een bewaker waarschuwde de politie die hem aantrof met een geladen illegaal wapen. Het wapen werd in beslag genomen en de verdachte werd naar het politiebureau gebracht voor verdere juridische stappen. Op 19 december 2025 werden 170 politieagenten bevorderd, waarbij in toespraken het belang van integriteit werd benadrukt, wat essentieel is voor vertrouwen en transparantie. Promoties zijn gebaseerd op wettelijke criteria en prestaties en brengen nieuwe verantwoordelijkheden met zich mee en vereisen meer kennis. De Surinaamse bank DSB hield een persconferentie om de financiële resultaten, aandeelhoudersbeslissingen en strategische richting te bespreken. Met het goedkeuren van jaarverslag 2024 heeft de DSB haar volledige achterstand ingelopen. Wat een ongekende prestatie is voor de bank.
maar ik denk ook een ongekende prestatie in het Surinaams bedrijfsleven. Wij hebben de afgelopen ruim 2 jaar 5 jaarrekeningen aan de aandeelhouders aangeboden ter goedkeuring. Namelijk die van 2020, 2021, 2022, 2023 en 2024. En u kunt zich voorstellen dat dit behoorlijk wat voet in de aarde moet hebben gehad. En ik wil dan ook de directie van de DSB, in het bijzonder het finance team, de external auditor EY en namens de raad natuurlijk de audit committee ontzettend bedanken en ook feliciteren met deze prestatie. En hiermee zal de DSB vanaf 2026 haar jaarverslag binnen 6 maanden na afloop van het verslagjaar publiceren in lijn met de internationale best practices, de wet op de jaarrekening, als ook conform onze eigen statuten. Ik wil u wat meer vertellen wat er ook is gebeurd. In de afgelopen 2 jaren zijn er 2 onafhankelijke raadsleden bijgekomen in de raad. Met de benoeming van mevrouw Judith van der Guchten en mevrouw Ramadien. Hebben ook invulling kunnen geven dus aan meer onafhankelijke raadsleden. Maar ook aan het gendervraagstuk. Dus er zijn ook 2 dames nu in de raad bijgekomen. De raad en de directie is het ook gelukt om het verscherpt toezicht van de centrale bank, wat vele jaren voortging, om dat teniet te doen. Dus we staan niet meer onder verscherpt toezicht. En dit kan alleen maar door de inzet van het DSB-team en door te groeien op alle aandachtspunten die er toen waren geconstateerd. Er zijn in de afgelopen 3 jaren 3 directieleden benoemd, waarvan 2 uit de eigen gelederen en 1 extern. En ook hier is invulling gegeven aan het gendervraagstuk. En met 3 statutaire directeuren voldoet de bank dan ook aan de statutaire vereisten van 3 directeuren voor een systeembank. En met de benoeming van meneer Ravin Kulfat hebben we dan een 4e statutaire directeur binnen de bank. Nou, ik zei het al, het is fantastisch. Tot slot hebben we eigenlijk de afgelopen 2 algemene vergaderingen dividend kunnen uitkeren aan de aandeelhouders. En dat is absoluut een prestatie. En deze opsomming doe ik specifiek omdat de jaarrekening echt de laatste target was die de raad zichzelf had gesteld de afgelopen 4 jaren. En met het aanbieden van de jaarrekening 2024 behalen we onze laatste target. En dat was de belofte die we hadden gemaakt naar de aandeelhouders, maar ook naar externe stakeholders, ook naar de centrale bank, dat we de achterstand gaan inlopen. Want we vinden het als financiële instelling erg belangrijk dat je je financiële huishouding op orde hebt. En dat moet ook getoetst zijn door de externe accountant. Kortom, ingaande 2026 zal de DSB verder gaan als de grootste en de beste bank van Suriname, waarmee zij een centrale rol zal spelen in de oil and gas ontwikkelingen voor Suriname. NDP-topper Amzat Abdul betoogt dat Suriname dringend behoefte heeft aan een college van openbare aanklagers. Hij beweert dat vergelijkingen met het Nederlandse systeem misleidend zijn en stelt dat Suriname nog niet klaar is voor een dergelijke opzet. Het idee is niet nieuw en wordt al jaren besproken als onderdeel van hervormingen in het rechtssysteem. Abdul bekritiseert het Openbaar Ministerie vanwege de slechte prestaties en het gebrek aan verantwoordingen. Hij noemt verschillende problemen, waaronder de weigering om corruptie te onderzoeken. Het Openbaar Ministerie verzet zich tegen de grondwetswijzigingen en stelt dat deze geen problemen oplossen. Tijdens de laatste vergadering presenteerde de staatsraad een verslag over haar activiteiten van augustus tot en met december 2025. Vicevoorzitter Amzat Abdul merkte op dat een snelle evaluatie personeelsproblemen aan het licht bracht, die de effectiviteit van de raad belemmeren. Er zijn stappen ondernomen om dit aan te pakken, waaronder het inhuren van een financieel manager en extra personeel. Er worden verbeteringen doorgevoerd in het transport en de financiële administratie. Het rapport onderstreept de noodzaak van een afdeling interne controle voor beter bestuur. De plannen voor 2026 omvatten renovaties, organisatiebeschrijvingen en herziening van de wetgeving om de activiteiten van de raad te verbeteren. Minister Harish Monorat van Justitie en Politie is voor aanvang van de laatste raad van ministersvergadering om een reactie gevraagd om zijn zienswijze omtrent de initiatiefwetten over hervormingen bij de rechterlijke macht.
Hij heeft zijn mening hierover niet geuit, maar kijkt uit naar de discussies die gevoerd zullen worden in het parlement. Ook de discussie rondom een college van procureurs-generaal volgt hij op de voet. Ik kijk die discussie in het parlement nog eerst aan, om dus intussen vergaar ik zelf informatie op het ministerie, om te kijken hoe ver wij dat soort vragen ook mee kunnen beantwoorden. Als minister van Justitie werken wij nauw samen met het Openbaar Ministerie en met het Hof van Justitie voor wat betreft het in stand houden van de rechtsstaat, waarbij als basisuitgangspunt is de rule of law, voor wat betreft standpunten van mensen persoonlijk, die volgen we. En voor de rest, ik neem aan dat u het heeft over die initiatiefwetten. Die hebben te maken met die grondwetswijziging dat moet leiden tot enige veranderingen bij het Openbaar Ministerie. Het recht van initiatief is bij parlementariërs. Ze hebben het ingediend en dat betekent dat die ronde van hearings en consultaties zal worden gehouden. En die wacht ik als minister van Justitie af. Want dat gaan de formele standpunten zijn die genomen gaan worden bij de behandeling van die initiatiefwet. Het recht van initiatief ligt bij parlementariërs. De bewindsman wacht de consultatierondes en hearings af, want daar zullen de formele standpunten genomen worden. Minister Patrick Brunings van Olie, Gas en Milieu, OGM, ontmoette op 18 december 2025 een delegatie van de Organisatie van Inheemse Volkeren in Suriname, OIS, onder leiding van Josien Aluma. De bijeenkomst had tot doel de samenwerking te versterken en ontwikkelingsinitiatieven voor inheemse gemeenschappen te bespreken. De delegatie benadrukte het belang van het aanpakken van uitdagingen en ambities en introduceerde een levensplan voor duurzame ontwikkeling. De minister waardeerde de dialoog en plande veldbezoeken om de lokale behoeften beter te begrijpen. OIS benadrukte de noodzaak van langdurige samenwerking om de economische onafhankelijkheid en dienstverlening voor inheemse gemeenschappen te verbeteren. Minister van Binnenlandse Zaken Marinus B. geeft ambtenaren die zich nog niet hebben geregistreerd een tweede en laatste kans in de tweede week van januari. Als ze zich niet registreren, wordt hun salaris stopgezet en worden ze uit de overheidsdienst verwijderd. Hoe zou het zijn dat ik nu heb overgenomen en aan het einde van mijn periode zet ik nog 200 adviseurs bij? Ja? Omdat politiek de ruimte in het verleden heeft geboden en dan ga ik daarmee door. Terwijl ik zeg, jongens, dames, we moeten het anders doen. Alle politieke zaken laten we ons focussen op beter beleid. Laat mensen zeggen van, ze hebben verandering in positieve zin gezien. Ja. Dat is wat we willen. En dat is good governance. U gaat niet willen geloven dat mensen me soms bellen vanuit het buitenland of app sturen van, ja, ik zie uw voornemens, maar je moet je ruimte hebben, want na pas 3 voor me mee kon ja. Min of meer papier eten, dus ammonie en je hebt me. Ja, is dat de rol van de overheid? Mensen die komen en zeggen van, joh, je hebt me een overuur, maar per euro. Nou, min euro. Ja, maar ik kon claim overuur. Nou, hoe ga ik het ondersteunen? Dus ik heb gezeten met mijn directieteam. Ik zeg, luister, als u oneigenlijke overuren naar me stuurt en ik kom erachter dat dat gebeurt, ga u ervoor moeten boeten. Want dat betekent, u besteelt de overheid. Dat zijn de dingen die we moeten doen als land. Ja, ik heb daarom gezegd, na die registratie, ambtenarenregistratie, ze hebben 96% kunnen registreren, 4% nog niet. Maar die 4% wordt doorbetaald. Ik heb gezegd, januari gaan we ze weer oproepen, een laatste kans geven. Als die 4%, die 2000 zoveel ambtenaren zijn, niet komen opdagen, dan gaan we ze hun salaris wel blokkeren, anders hoefde je geen registratie te houden. En wanneer we hebben geblokkeerd, dan gaan we dat proces inzetten om ze te ontslagen. Ja. Want onze ambtenaren klagen, ze worden niet goed betaald, maar weet je hoeveel mensen onnodig in het systeem zitten. Dus als je eruit haalt, kan je zij die echt werken beter gaan betalen. Die groep van, 2 groepen ga ik registreren. In die groep van die 4%, die ga ik oproepen om een soort van laatste kans. Ja? Je krijgt de ruimte, kom, laten we praten, laten we kijken hoe we je kunnen inzetten of niet. Maar als ze nu niet komen, dan gaan we wel over tot het treffen van maatregelen. En een andere groep is bij religieuze aangelegenheid, een afdeling waar de geestelijken worden bezoldigd.
Daar is er een staatsbesluit en dat staatsbesluit praat over 240 zoveel mensen die geestelijk bezoldigd moeten worden. Ja, dat die voordrachten moeten komen vanuit die denominaties. Wat hebben we geconstateerd? Op dit moment zitten we op 600 zoveel die we betalen. Dus bijna 400 meer. En zeker van 110 kunnen die mensen niet aangeven hoe ze in het systeem zijn gekomen. De directeur heeft het zo mooi gezegd. Ja, die beschikkingen zijn ergens op een balkon gemaakt. Dus we gaan die groep ook registreren en hun organisatie om te komen tot een stukje rechtvaardiging. Ik heb bijvoorbeeld zeer recent een brief gestuurd naar alle collega's om voor mij na te gaan hoeveel beleidsadviseurs ze hebben, want op BISA zitten we nu al boven 400 en dat is BISA alleen. We hebben bijvoorbeeld mensen op enkele diensten, daar zitten we nu al ongeveer rond de 200 en AO heb ik nog niet binnen. Dus die zaken moeten duidelijk zijn voor het ministerie van Binnenlandse Zaken, waaronder het personeelsbeleid van de overheid valt, zodat wij beleid kunnen maken. Op dit moment betalen we 51.300 ambtenaren en aan hen gelijkgestelden. En dat is niet weinig. Als je kijkt naar mijn begroting bijvoorbeeld, ongeveer 1,5 miljard, daar gaat 1 miljard naar lonen en salarissen. Dus voor beleidsinvesteringen is er heel weinig over. De president van het Hof van Justitie, Iwan Rasulbaks, en procureur-generaal Garcia Paragsing hebben hun ideeën gepresenteerd over 3 initiatiefwetten voor de rechterlijke macht in Suriname tijdens een overleg op 18 december 2025. Deze wetten, ingediend op 11 december 2025, willen cassatierechtspraak invoeren en de rechterlijke macht herstructureren. Aan het overleg namen namens de CVR deel Rabindra Parmesar, voorzitter, Assis Kumar Gayadin, Raymond Sapoon, Cheryl Dijksteel en Jennifer Vreedzaam. Als toehoorders waren onder andere aanwezig Deo Sharman, Assis Salarbaks, Hakiem Lal Mahomed, Mahinder Kumar Yogi, Michael Marengo, Wet Prakash Joelum Singh, Roseli Cotino, Bronto Somoharjo, Kishan Ramsukul en Claudie Sabago. De initiatiefnemers kregen uitleg over juridische gevolgen en er werd gesproken over aanpassingen van leeftijdsgrenzen en de noodzaak van een college van procureurs-generaal. Rasulbaks en Paragsing beloofden aanvullende documenten en het overleg was constructief. In Suriname gebeurt er iets bijzonders op het ministerie van Economische Zaken, Ondernemerschap en Technologische Innovatie, EZOTI. Minister Andrew Basaron, sinds 5 maanden in functie, weigert het lopende directieteam te ontslaan vanwege hun politieke achtergrond. Ondanks druk vanuit politiek om deze VHP-stempel te verwijderen, gelooft Basaron dat professionaliteit belangrijker is dan partijpolitiek. Critici zien zijn beslissing als zwakte, maar hij streeft naar continuïteit en deskundigheid. En Basaron richt zich op de chronische problemen binnen het ministerie, zoals bij de Economische Controledienst, ECD. Hij zoekt naar structurele oplossingen in plaats van tijdelijke maatregelen. Zijn ambitieuze Suriname 2.0 plan wil de economie veranderen en breekt met de afhankelijkheid van goud en olie. Dit plan omvat samenwerking met het bedrijfsleven en internationale partners voor agro-industriële ontwikkeling. De toekomst zal uitwijzen of deze zakelijke aanpak kan ondanks politieke druk overeind blijft. Het ministerie van Buitenlandse Zaken, Internationale Handel en Samenwerking heeft het diplomatieke paspoort van Xaviera Jesurun ingetrokken. Dit besluit is genomen na informatie van het Openbaar Ministerie, dat Jesurun als verdachte heeft aangemerkt in een onderzoek naar de Surinaamse luchtvaartmaatschappij. Jesurun moet het paspoort binnen 14 dagen inleveren bij de ambassade van Suriname. Als ze dit niet doet, wordt het paspoort gedeactiveerd. Xaviera Jesurun heeft kritiek geuit op de Surinaamse minister van Buitenlandse Zaken, Melvin Bouva, nadat berichten verschenen dat haar diplomatieke paspoort was ingetrokken. Ze beweert dat deze actie voortkomt uit een wraakzuchtige politieke agenda van de huidige regering, te midden van een lopend strafrechtelijk onderzoek naar SLM dat sinds februari 2025 loopt. Er is een brief
verzonden vanuit het ministerie van de nieuwe minister Bova. En daarin wordt aangegeven dat er een termijn in acht genomen wordt voor het inleveren. Dus uiteindelijk zal het moeten leiden tot een intrekking, maar van een intrekking per vandaag is er absoluut geen sprake. Ik ben heel lang uit de media gebleven, heel bewust overigens, omdat zaak loopt. Die zaak loopt al, zoals bekend, langer dan 3 jaar en 5 maanden bijna inmiddels. En dat proces volstrekt zich. De advocaten zijn daarmee bezig, de normale procedure zoals we dat kennen in ons strafrecht. Er wordt gesteld dat een diplomatiek paspoort gebruikt zou kunnen worden voor het ontlopen van enige strafrechtsvervolging. Dat is een pertinente leugen. Een diplomatiek paspoort is een privilege en vergemakkelijkt gewoon het opereren en internationaal bewegen. Dat wordt gegeven aan functionarissen van de regering en ook personen over de hele wereld die bij internationale organisaties aangesteld zijn geworden. Er wordt gesteld dat het diplomatiek paspoort in mei 2025 is uitgegeven. Incorrect. Mijn paspoort, diplomatiek paspoort, is in 2023 uitgegeven, omdat ik in een dienstbetrekking stond bij het ministerie van toen Bibes. In mei is slechts een nieuwe uitgegeven, omdat toen de biometrische paspoorten, die Suriname nu uitgeeft, online kwamen. En ten derde, de rechtsgang, want dat is waarop de minister zich dan beroept, is dat ik dat zou ontlopen en niet in de rechtszaal ben verschenen op 5 december. Dat heeft te maken met het feit dat de bezwaarschriftprocedure, zoals dat heel gebruikelijk is in het strafrecht, ingezet is geworden en mijn persoonlijke aanwezigheid niet vereist was. Zo simpel is dat. En wanneer dan het bericht, de manier waarop dat gaat in Suriname, de ether in wordt gegooid, zonder met pertinente leugens en onwaarheden van de hoogste officiëlen van de regering, ja, dat is wel erg zorgwekkend, no? Beredeneren dat sinds de Stem-Slim-campagne in 2020, waarbij ik inderdaad in het publieke vizier ben geweest en heb gestreden voor een rechtvaardigere samenleving en alles wat daarmee te maken heeft, dat is blijven hangen. De consequenties daarvan kennen we. Er kwam een nieuwe regering. Nou, toen is er weer een stembusgang geweest. Dan kwam er weer een nieuwe regering. Dat is ons democratisch proces. En daar horen we allemaal aan mee te doen. En ik heb zo als burger van Suriname geparticipeerd in het democratisch proces. Alleen schijnen we dat niet te kunnen waarderen. En dat is de reden waarom ik denk dat ik steeds met naam en toenaam groot in de media daar moet verschijnen. Ik kan het anders niet zo goed bedenken, echt waar. Jesrun omschrijft de beslissing als een diplomatieke fout zonder wettelijke grondslag die het beginsel van de onschuldpresumptie schendt. Ze betoogt dat de intrekking zonder rechterlijke uitspraak willekeurig is. Jesrun legt uit dat ze de juridische procedures heeft nageleefd en spreekt haar bezorgdheid uit over mogelijke schade aan haar reputatie en carrière. Ze roept diverse onbeantwoorde vragen op met betrekking tot mogelijke schadevergoeding en verantwoording. En beweert onschuldig te zijn op grond van de nationale wetgeving en internationale mensenrechtenverdragen. Staatsrechtdeskundige Hugo Fernandez Mendes is verbaasd over een wetsvoorstel voor een college van procureurs-generaal in Suriname. Hij vraagt zich af of dit de beste manier is om het Openbaar Ministerie te versterken en wat de aanwezigheid van meerdere procureurs-generaal daadwerkelijk zal oplossen. Het voorstel is om, want dat staat in de memorie van toelichting, om OM meer mogelijkheden te bieden om zijn werk te doen. Het is een college waar meerdere procureuren-generaal, 2 tot 4 staat in dit voorstel. En ik ben zo erg benieuwd naar het waarom van dit voorstel en wat het gaat oplossen. En ja, ik kan me nog niet zo heel goed voorstellen dat dit het werk van het OM gaat verlichten. Ik heb nou juist begrepen dat waar het OM behoefte aan heeft, is nou juist versterking van, laat ik maar zeggen, het middenkader en meer officieren. En als je daar een tweede PG
bijzet, zou ik niet weten wat die dan precies moet doen en wat dat gaat betekenen voor het versterken van de positie van het Openbaar Ministerie. Daar kan ik in de memorie van toelichting ook heel erg weinig concreet over terugvinden. Dus laat ik zo maar zeggen, het zou niet het eerste zijn waar ik aan zou denken. Als de gedachte is dat dit wetsvoorstel, dit college, het Openbaar Ministerie gaat versterken in zijn werkzaamheden, dan lijkt het me cruciaal dat het Openbaar Ministerie, de PG, gehoord wordt. Want die kan natuurlijk het beste weten welk instrument inderdaad tot versterking zal leiden. Maar dit is een initiatiefwetsvoorstel. En dit is niet een voorstel die de regering indient. En ik heb inderdaad begrepen dat de DNA in allerhande voorbereidingen alle relevante en noodzakelijke stakeholders gaat horen om hun mening. Maar ik zou zelf heel goed nadenken of dit nodig is en of dit het juiste moment is en of er niet veel andere maatregelen moeten worden overwogen om de positie van het Openbaar Ministerie te verbeteren. Ik heb zelf in de memorie van toelichting te weinig gelezen om een beeld te hebben over het waarom van dit voorstel. In zijn algemeenheid moet een lid van het Openbaar Ministerie en zeker de procureur-generaal goed weten wat van hem of haar verwacht wordt. Ervaring hebben in het werk van het Openbaar Ministerie. En de procureur-generaal, dat is dus wij zijn, het is een college, ja, die moet daarnaast ook leidinggevende ervaring hebben, moet een visie hebben, moet beleid kunnen maken, moet mensen op een goede manier kunnen aansturen, moet dus verstand van zaken hebben, want anders wordt het lastig om een advocaat-generaal, een hoofdofficier, een officier van justitie, om daar een leiding te geven. De overheid heeft een veel grotere schuld aan Telesuur. Met een openstaande schuld van 1,1 miljard SRD in plaats van de eerder genoemde 244 miljoen SRD. Deze schuld is ontstaan door onbeheerste telefoonkosten bij verschillende ministeries. Minister B heeft deze praktijk stopgezet en abonnementen omgezet naar prepay, zodat ambtenaren zelf verantwoordelijk zijn voor hun verbruik. BISA start een herregistratieproces voor dienstnummers om belplafonds te bepalen. Er wordt nagedacht over een maximum van $5.000 of $10.000 per ambtenaar. De politie heeft een 38-jarige man gearresteerd na een gewelddadige straatroof op 2 Nederlandse toeristen in de buurt van de Palmentuin in Suriname. De slachtoffers waren net aangekomen voor hun vakantie. Een van de slachtoffers, IV, 35, werd aangevallen door een man met een witte capuchon die een machette gebruikte, waarbij haar arm werd verwond en haar tas werd gestolen met daarin 6.000 SRD, €20, creditcards, een telefoon en sleutels. De politie traceerde de telefoon naar een hotel, waar de verdachte werd geïdentificeerd en gearresteerd. De verdachte, Donegi A, zit vast voor verder onderzoek, terwijl IV werd doorverwezen naar de spoedeisende hulp voor behandeling. SZF-verzekerden in Suriname hoeven niet langer bij te betalen voor operaties en medicamenten die binnen hun verzekeringspakket vallen. Minister van Volksgezondheid, Welzijn en Arbeid, André Misikaba, maakte dit bekend tijdens de opening van een nieuwe huisartsenspoedpost. De maatregel moet duizenden burgers helpen die hoge zorgkosten moesten betalen, ondanks hun verzekering. Een van de zaken waarmee ik geconfronteerd ben geraakt als minister vanaf day one, zijn de bijbetalingen. Patiënten die klagen, ik ben verzekerd, op mijn groenkaart of SZF. Maar zolang ik ga aanzet voor een operatie, hoor ik moet bijbetalen. En als ik een bedrag noem van 60.000 SRD, misschien zijn er 3 mensen hier die dat zo uit hun zak kunnen kloppen. Maar u begrijpt, voor die arme persoon die nauwelijks de eindjes aan elkaar kan knopen, voor jere dat voor een operatie ze moest maken aan Tanalibi aan pay 60.000. Eigenlijk ik kiras maar direct. Dus u begrijpt, ik kreeg mails, ik kreeg apps. En ik begrijp dat vouwen pakken dit aan. Want ik begrijp natuurlijk, sa ipsa, met de bij de betalingen actie door aanzet. Omdat wij een basiszorgwet hebben, die in 2014 is gemaakt. En laten we zo zeggen,
aanpassing behoeft, moet geactualiseerd worden na de tijd, want we zijn dan intussen 11 jaar verder. En in een wet dat die voor bepaalde behandelingen de elkaar bedragen, fixe bedragen. Dus het zijn fixed bedragen. Dus die bedragen zijn genoemd. Voor zo'n handeling moet er zoveel betaald worden. En laat me het zeggen, voor een hartoperatie zeg ik maar iets, misschien 23.000. En die 23.000 tegen die koers van 2014 was een bepaalde US-dollar bedrag. En in principe, die 23.000 gedeeld door hoeveel was die koers? 6, 7, ik weet niet meer. Ja, dan kreeg je dan een bepaalde US-bedrag. Dat US-bedrag is nog valide. Maar als je het zet vandaag tegen een koers van 40, dan krijg je een heel ander bedrag. 23.000 gedeeld door 7, helpt u me? Is iets van 300? 3000? Ja, 3000 maal 40. U begrijpt? Van 23.000 naar zoveel. En iemand moet dat betalen. Want laten we iets duidelijk stellen. Zolang dat trouwere weet jas, atek wan nevi ine anu wasma mupai. Ja toch? Verpleegkundigen staan naast het bed, wasma muspai. Die verpleegkundige gaat uit zijn of haar huis, komt daar om 8 uur te dienen minimaal. Iemand moet daarvoor betalen. Ja toch? Dus die meerkosten voor de operaties, ja, moeten betaald worden. De potisma, te go naar AZ ik doe een factuur, u moet 40.000 bij betalen. SZF heeft het besluit genomen. En miwanu panyanyo sudisi ala ukufsranang. Mensen gaan niet meer hoeven bij te betalen. Als u SZF verzekerd bent, u heeft uw geldig pasje en u gaat en u moet opereren, want we moeten blijven opereren, omdat we mensen, de kwaliteit van mensen hun leven moeten verbeteren. En u bij moet betalen, heeft SZF aan AZ en aan alle andere dienstverleners gezegd, geef u die factuur niet aan die burger. Stuurt het naar SZF. Want die burger is verzekerd toch? Dan zal SZF kijken welk deel, want als het iemand is die een sociale kaart heeft van Sosavo, SZF gaat dan kijken welk deel moet ik declareren bij Sosavo. Dan zal SZF dat doen. En als het toch een deel is dat u als burger moet betalen, want dat kan, dan zullen we kijken, kan die burger het betalen? En als die burger het niet kan betalen, dan zal Sosavo dan ook dan weer gevraagd worden om in te komen. En dat betekent dus geen enkele weer ede, want die ziek ba, ja probleem, ja die stress ba, we kunnen weer ede naar een factuur voor 40.000. Het gaat niet meer gebeuren. Het gaat niet meer gebeuren. Zorgverleners kunnen geen rekeningen meer indienen bij patiënten voor zorg die onder de SZF valt. De kosten worden direct door het SZF betaald. Ook zal de Nationale Geneesmiddelenlijst in januari worden aangepast, zodat belangrijke medicijnen voor oncologische patiënten en diabetes worden opgenomen. De minister benadrukte dat zorgverleners aan hun contracten moeten voldoen.